links rechts, links de rechter, dan komt de rechterhoek van mij, komt er door, pak lichaam omhoog, als je omhoog komt met de rechtste, komt voor, dan geef je de linkerkant. Ja? Dus 1, 2, 3, direct dus, ja? Dus 1, 2, 3, hup. Ja. Mijn fout. Hoor je niet vaak, hè? Ja? Nee? Neer, şeyden oldu. Stolplarına kombi kalkın zaten. Orada şey yaptık işte. Kompütör bozuldu. Neresi oldu ya? Kıyımdan köşesinden verebilirim sana da biraz bir şey. Okey? En sevdiği. Hop. Hier gedaan. En kapattım yere geliyor. Hatta hier moet je in elkaar slaan. Zo komt de andere kant vrij baan hebt. Ja? Zo. Hup. Ja, kijk op de vissen. Dan heb je ook jouw wat doen. Links weg. Ja. Stap weg. Ja. Nee, stap naar links of naar rechts. Kijk naar welke kant je het makkelijkst weg stapt naar die 1, 2. Kijk, beter. 1, 2. Ja, het gaat beter. Nu zeg naar rechts nu. 1, 2. Dat gaat ook goed. Oké. Dus 1 keer naar links en dan naar rechts. Doe het gewoon om en om. Ja? 1, 2 en dan ga je naar links en dan doe je 2 stolen. Je kunt links en naar boven. Oké? Kijken, gewoon. Ja, goed. Goed. Want deze kant staat hier. Als je hier bent, moet je geen breekjes geven. Dan geef je goed je dekking door. Ja? Nee, 1 stap, hè? Dus 1, 2. Stap. Doe bakayım ya. Yapamıyor herhalde. Bir şey. Ja. Dat is niemand. Oké? Kom. Oké? Snel terug. 1 stap en 1 stap weer terugkomen. Ja? Met achter naar achter. Die komt ook dan mee. Ja? Niet hier. Kijk, we zijn 2, 1, 2, 3, bijna 4. Ja? 1, 2, buiten. Ja? Spannend. Ja? Dus goed kijken. 1, 2, achterste, 1 wissel. Ja, 1, 2, die gaat automatisch mee. Als je die trekt, die 2. Maar niet die dus. Niet 4, dat doe je te laat. Ja, concentreer je op je achterste. Als je achterste op de stap niet, dan gaat deze automatisch mee. Die draait automatisch mee. Je moet alleen maar een beetje mee draaien. Ja, evenveel. Evenveel. Evenveel weer gaan doen, zodat je niet draait. Ja? Oké?
staat. Je stapt iets met je linkervoet. Daarom wordt het, dus je laatste rechts hebt gegeven, draai je voet naar buiten. Kijk, die trek je dan mee. Ja. Oké? Weer terug. Ja, kijk, als je 3 stappen doet, moet je dan snel kunnen stoten. Kan wel, in de wedstrijd zal tegenstander sowieso moe worden, maar je moet het zo snel mogelijk doen. Want tegenstander die denkt, je bent hier. Ja, die staat dan zo. Je staat 1, 2, pam, pam, huid, pam. En tegenstander concentreert zich hier. Je bent hier en pam. Dat haalt haar, zijn helemaal uit ritme. En dan heb je ook een goede gelegenheid op de plexus te stoten. Want als de ogen zo dicht is, moet je even, dus papa, de plexus is helemaal open. Dat is een pam. Daarop proberen die stoot ook gericht naar die plexus te stoten. Ja? En dan heb je hier eentje gestoten. Ja? En dan gebeurt dit. En dan heb je hier een hele vrije baan om een harde hoek erachteraan te zetten. Eerst die 2 stoten doen, daar gaat het om. 1, 2. De rest hangt ook een beetje van de situatie af. Ja? Dus. Ja? Kom. En hier aan het doen, wat je was. Kijken. Ja. Bam. Bam. Nou, goed. Ja. Oké. Ja, nog 1 keer. Dus nog 1 keer. Stap. Oké. Ja, dat moet ik hebben. 1, 2. 2. Ga het gewoon net zo lang proberen tot we met 1 stap doen. Ja? Oké. Als je terugkomt, dan moet het ook gewoon in 1 stap kunnen gebeuren. Ja? En dan raak je nu en een beetje. Ja? Als je dat zo doet, kan, maar dan moet je overnieuw beginnen. Dus voor dan moe, 1 stap weer terug, kan je weer verder gaan. Probeer dat even, ja? Dus 1, 2, stap.